dat is Twentse indirectheid. In Nederland zijn we altijd zo groot op dat Dutch directness. Die zal iedereen een recht vinden aan precies zeggen hoe het op staat. Nou, ik wil daar gerne naar Randstad directness. Want als je in Oost-Nederland komt, dan valt dat nog wat met. En dat is direct een voorbeeld ervan, wat ik bedoel eigenlijk, daar klopt niks van. Maar om nou indirect zit, zeggen we, daar valt nog wat met. Ik zal een verhaal vertellen hoe dat blik. Ik was een keer met mijn meid en kleren aan bij jongens en riesen. En ik zat er daar op zo'n bank, een vleurde een kerel te hangen, terwijl mijn meid in het pashukken gangs was. En in het pashukken daarnaast was ook een vrouw gangs. En ja, hoe moet ik dat zeggen? Die hadden best weer te hard. Ook alweer een voorbeeld van indirectheid. In ieder geval, het was een fors mensje. En er waren hulp nu de winkel bediende. En er was met verschillende kleren aan passen. En dan kun je dat huk moet en dan zegt: nou, wat ducht er van? En toen zegt dat winkelmerken: nou, dat andere, dat steun u misschien, maar net zo mooi. Dat andere, dat steun u misschien, maar net zo mooi. En dat is Twentse indirectheid.